vieren vandaag de 15e keer onze griezelspooktocht bij ons in de wijkvereniging De Steiger in de Lemstervaart. Deze griezeltocht is voor de kinderen van groep 7 en 8 en eerste en tweedejaars van het voortgezet onderwijs. Juist. Ja, en de jeugd is gewoon leuk voor de jeugd om ze even van de straat af te houden. Ja, en om ze even te traumatiseren. Nou, dat valt mee hoor. Ja? Dat valt mee. Ja, ik hoop dat we niemand hoeven op te halen. Dus we hebben wel 4 rijders rijden voor ons. Dus we hopen dat dat goed komt. Wat is een rijder? Een rijder die gaat door de wijk heen en stel dat de kinderen toch niet meer verder willen, hebben ze een speciaal telefoonnummer hebben ze van ons gekregen, kunnen ze gelijk bellen en dan worden de kindertjes daar weer opgehaald. Oh ja, die nemen de waarde. Ja, klopt. Dus en gebeurt dat een soort? Vanaf groep 7 en 8 dan worden nog wel veel kinderen er wel weer opgehaald. Oh ja? Ja. Dus het komt er volop over. Ja, dat klopt. Oké. Nou, we zullen beleven. Deze ben ik in Algen voor de eerste keer mee. Juist. Dus ik vind het allemaal een beetje spannend. Hè? Ja, dat wil ik wel houden. Mijn moeder heeft mij net al laten schrikken. Oh ja? Ja, toen moest ik al bijna huilen. Ach, Dus, wat is ze dan? nou, ik zat op de wc en toen stond zij in één keer achter de wc-deur en toen schrok ik me echt heel erg. Oké. Dus dat wordt nogal lang, jong. Ja. Ja. Heel veel plezier. We moeten alleen zijn er heel veel Jullie mogen gaan. Doe maar. Veel plezier. Veel plezier. Ja. Hou op, kom. Ik hoor dat jullie de tocht gaan beginnen, moet ik even regeltjes zeggen voor jullie eigen veiligheid. We raken de griezels niet aan. En de griezels raken jullie ook niet aan. Want de griezels slussen best jullie handjes. Als jullie bang zijn, hou dan elkaars handje vast. En als laatst, blijf altijd bij de begeleider. Want de begeleider is de enige die jullie kan verlossen uit deze hel. Vind je me nog leuk? Nee! Bent helpt. Wat is er aan de hand? De held. Bent even een handje bij het houden? Ja. Wil je nog wel door? Wil je nog wel verder mee, Bente? Ja? Dan moet ik je ophalen. Ik ook hoor. Oh, de rib. Elin beseft dat wij hier moesten omkleden. Ik heb je hand echt van de kullen aan. Hoe is het, jongens? Zo echt slecht! Heel slecht! Ik ga dood! Ik ga er nooit meer dood! En nu vanavond lekker slapen of wordt het nachtmerries? Nou, nachtmerries. Ik denk niet slapen eigenlijk. Succes nog even, de tocht is nog lang niet klaar begreep ik, dus succes! Ja, dankjewel. Ik ben morgen van de